Goedendag dames en heren, jongens en meisjes. Van harte welkom bij Nederland Top Video Sport. We hebben weer een nieuwe voetbalwedstrijd voor je op het programma. Groene Ster tegen DESO. Opstellingen Groene Ster. Met Zwartjes, Werkers, Helmans, Janssen, Vijgen, Grens, Van Kesteren, Shira, Tokaya, De Jong, Jan Thijssen. Dan gaan we kijken naar de opstelling van DESO. Leijten, Kovers, Broers, Van der Rijt, Van Herpen, Memi, Bernardina, Veld, Simone, Steeg en Ordu. En dan kijken we nog even naar de reservisten bij Severmond, Gielkes, Reumer, Sadiki, De Groot, Jacobs. Bij DESO is dat Huiberts, Alkier, Ahadziz en De Bruin. Het is wat bewolkt, de temperatuur is 9 graden, wel is het droog in Heksenberg. En dat ligt in de gemeente Heerlen in Zuid-Limburg. Sinds enkele jaren is hier ook kunstgras van toepassing, dus de grasmat ligt er ook heel goed bij. Ze hebben bij Groene Ster geïnvesteerd in een schitterend cameraplateau, moet ik zeggen. Daar sta je fantastisch, heb je mooi uitzicht met de camera. Dus hoop ik u vandaag weer schitterende beelden van een mooie, spannende wedstrijd te mogen presenteren. Ook hier hebben ze een pupil van de week. Die mag bij de middenstip staan en alles gaat er staan of alles naar eerlijkheid hier uitgevoerd wordt. Nou ja, goed. De scheidsrechter heeft getost. En dan mogen de aanvoerders bepalen waar ze willen starten. Elkaar handen schuddend en een sportieve wedstrijd wensend gaan we zo meteen kijken naar de jonge man die het de grote mannen mag voordoen. Hoe je doelpunten moet scoren. Hij tracht in ieder geval de bal zo meteen in de goal van de tegenpartij van Groene Ster. Dat is dan DESO te schieten. Balbezit voor de pupil. Die gaat richting het middenveld. Maakt daar een mooie kapbeweging. Gaat er langs de speler voorbij. Dan de verdediging. 1, 2, 3 man voorbij. Dan gaat hij richting de keeper. Kan hij dan in zijn eentje nodig die goal scoren? Die passeert de keeper. En dan de mogelijkheid voor de doelpunt te scoren. En oh, wat een doelpunt. Schitterend gescoord. Oké, van harte gefeliciteerd jongeman. En heel veel plezier. Dat plezier gunnen wij ook de grote mannen. Scheidsrechter Van Geel, geassisteerd door de heren Stadius en Adam, staat gereed en heeft hier het signaal gegeven om de wedstrijd te starten. Het is zondagmiddag 18 oktober 2015. 'S middags 14:30 wanneer deze wedstrijd gestart is. En het gaat erom om voor beide teams zo goed mogelijk uit de bus te komen en punten in de wacht te slepen of 1 punt te krijgen nagelang de einduitslag. Groene Ster mocht dus aftrappen, speelt van links naar rechts, haar Kelmer in de witte t-shirt. En die krijgen meteen grote druk van DESO die hier op een gegeven moment graag willen stunten. Komt er een voorzet. En dan het eerste schot op goal, maar dat wordt geblokt. En de keeper kan de bal in de handen nemen. Serkan Ordu speelt terug op de keeper. Eerste overtreding in de wedstrijd wordt uitgevoerd door Angelo Simone met een hensbal. De bal wordt ongeveer zo'n 25 meter van de goal afgelegd om de eerste vrije trap van de wedstrijd te mogen uitvoeren. Van Kesteren met de vrije trap. Zwartjes. Tokaya, Zwartjes, 1-2'tje. Zwartjes. Ja, mooie beweging. Tokaya speelt terug op Helmans. En zo probeert Groene Ster een aanval in te zetten. Maar de verdediging van DESO maakt het ze behoorlijk moeilijk hier in de Heerlen. Voetballers kijken graag naar hun grote idolen, hoe zij voetballen en welke techniek dat zij hanteren. Zwartjes heeft dat ook op een gegeven moment gedaan. Heeft die techniek ingestudeerd en met succes hier uitgevoerd. DESO speelde enkele jaren geleden nog in de vierde klasse. Zijn een paar keer gepromoveerd. Hier een paas op Bernardina. Die verlengt op Ordu. Maar Jansen kan de bal terugspelen naar de keeper. En daarmee kan hij voorkomen dat DESO een kans krijgt om een doelpunt te scoren. De supporters krijgen even de gelegenheid om de week bij te praten wanneer het spel even stil ligt. Hoekschop voor Groene Ster.
Goede redding van de doelman van DESO en er is gefloten voor een overtreding. Zwartjes voor Groene Ster. Vijgen. Eén man tegenover zich. Zwartjes. Tukaya. Van Kesteren. Tukaya. Van Kesteren op Vijgen. Die kan uithalen. En Memik moet redding brengen door een blok te zetten. De bal gaat tot hoekschop. De hoekschop levert dan niets op. Jansen. Tukaya. Shira. Grens. 1, 2, 3 mannetjes om zich heen. Wat gaat hij doen? Hij gaat proberen die allemaal voorbij te gaan. En een beetje geluk behoudt hij balbezit. Dan schot op goal. En Luiten moet dat behoorlijk redden. Om te voorkomen dat Groene Ster hier op 1-0 voorsprong komt. Eigenlijk de eerste grote kans van de wedstrijd. Het is een fraai moment in de wedstrijd wanneer Grens hier de bal op Rijmen toegespeeld krijgt. En hij 1, 2, 3 man voor zich heeft. Die probeert hij dan alle drie te gaan passeren. Dat is nummer 1. Daar komt nummer 2. En dan komt zelfs een vierde mannetje erbij. Dan tikt hij die bal even aan. En dan kan de verdediging de bal niet uitspelen, uitverdedigen. Omdat die bal op de hak komt van die verdediger. En daar gaat hij dan richting de goal. Met een beetje geluk krijgt hij die bal voor zich, voor zijn linkervoet. En daar kan hij fors mee uithalen. Maar kijk eens naar de schitterende redding van de doelman van DESO. En die voorkomt dat de 1-0 op het scorebord komt te staan. 0-0 na 20 minuten spelen. Zwartjes met de inworp. Tukaya. Grens. Verliest die bal. Angelo. Paas op Bernardino. Die verlengt. Daar Broers. Broers op Bernardino. Ordo mist. En dan Van Herpen. Met de 0 tegen 1. Na 24 minuten spelen. In de eerste helft brengt DESO de stand op 0 tegen 1. Gaan we nogmaals kijken naar die supersnelle counter van DESO. Grens probeert hier voor Groene Ster een aanval in te zetten. Komt die bal zelfs op de arm, de scheidsrechter fluit dat niet af. Dan een ongelukkig balverlies voor Grens. En dan krijgt Angelo, de captain van DESO, de bal. En die denkt, nu gaan we ervoor mannen, nu gaan we die supersnelle counter inzetten. Hij gaat dan zometeen spelen op Bernardina. Hier komt die pas. Bernardina ziet dan Broers daar lopen en denkt, pasje naar Broers. En dan let op vooral weer Bernardina die dan met super hoge snelheid richting het 16 meter gebied aanrent. Nou ja, 50 meter in 4 seconden. Het lijkt er niet ver vanaf te zijn. Hier krijgt hij weer balbezit. Ziet dan Ordu daar links aankomen en geeft een schitterende pas op Ordu. Maar die wil de bal in de goal hakken. Lukt gelukkig niet voor DESO. En dan komt Van Herpen. Staat volledig vrij. En tikt hem knalhard in. Onhoudbaar voor de doelman van Groene Ster. DESO heeft een goede zet gepleegd. Door deze snelle counter uit te voeren. En virtueel staat het nu 7 punten uit 7 wedstrijden. En dat is sneu te noemen voor de thuisploeg die toch eigenlijk meer aanspraak maakte op een doelpunt dan de uitspelende ploeg. Maar ja, zo gaat het in het voetbal. Je voetbaltje te pletter, werk je te pletter. En als je zelf geen goal scoort, scoort de tegenpartij. En dan gaat die waarschijnlijk met de winst er vandoor. Maar zover is het nog niet. De eerste helft is nog niet voorbij. ...24 minuten gespeeld, tussenstand 0-1. Vrijtrap voor Groene Ster. 30 meter van de goal af. Weggewerkt door de verdediging. Dat is schot van Tukaya en die bal gaat hoog over. En zo blijft de tussenstand voorlopig nog steeds 0-1. En heeft Groene Ster het behoorlijk moeilijk.
De Brabanders uit Os krijgen hier een vrije trap toegekend. Weggekopt, onrustig in het strafschopgebied. De aanvoerder Angelo. Kapbeweging en dan krijgt hij ruimte om uit te halen. En schiet hij op goal, want die bal is niet hard genoeg. En gaat een meter naast. Geluk voor Groene Ster dat Angelo hier niet de 0-2 scoort. Op de bank bij Groene Ster heeft men redenen om onrustig te worden. Op de bank bij DESO gaat er rustig aan toe. Even wachten op behandeling van een speler. De eerste 45 minuten kennen nog een paar overtredingen en blessuregevallen die ik liever niet in beeld laat zien. De scheidsrechter beëindigt hier de eerste 45 minuten. Beide ploegen hebben werkelijk geknokt voor wat ze waard zijn. DESO heeft daar een beter rendement uitgehaald. En voor Groene Ster betekent dit even gaan beredeneren hoe de tweede helft aangepakt moet worden om toch tot een beter resultaat te komen. DESO hoeft zich daarentegen minder zorgen te maken tot dusver. De tussenstand na 45 minuten bedraagt dus 0 tegen 1. De toeschouwers en de spelers hebben zich voorzien van een warm drankje en zijn gereed voor de tweede helft. Donny van Herpen voor DESO. Krijgt ruimte, gaat gewoon eens uithalen. Die bal gaat 2 meter over. In de tweede helft weinig of geen acties. Groene Ster hier in de 88 minuten nog met de mogelijkheid. Maar de doelman haalt de bal uit de lucht met beide handen en voorkomt dat Groene Ster kan scoren. En het is bijna afgelopen. Groene Ster met misschien wel de laatste mogelijkheid van de wedstrijd. Michael van Kesteren, wat kan hij nog betekenen voor de thuisploeg? En hij gaat waarschijnlijk hier balverlies leiden, ja. En dan een kans van Kevin Werker. Die schiet 20 centimeter over, misschien wel de laatste kans van de wedstrijd. Om nog de gelijkmaker te scoren, maar het mocht niet baten. Groene Ster in de extra tijd. Ze blijven doorvechten. Iedere seconde telt nu om nog de gelijkmaker te scoren. Hier is schot op goal, goed geblokt. En dan een tweede mogelijkheid. En de blok van de verdediging van DESO zorgt ervoor dat Groene Ster echt geen enkel doelpunt in deze wedstrijd kan scoren. Voor wat dat betreft heeft de verdediging en de keeper van DESO toch wel een dikke 10 verdiend. En misschien nog wel een counter. En ook dat zit er voorlopig voor DESO ook niet meer in. En ik denk dat het 0-1 toch wel de eindstand gaat worden in deze wedstrijd. De extra tijd in deze wedstrijd is voorbij. De scheidsrechter heeft op zijn horloge gekeken. En gaat nu de wedstrijd hier beëindigen. DESO gaat met 3 punten richting Brabant. Omdat zij dat ene doelpunt wat noodzakelijk was hebben gescoord. Groene Ster bleef op 0 staan. Wel kansen genoeg gehad. Groene Ster had misschien wel het betere van de wedstrijd. Maar nou ja. De wegen scheiden elkaar hier in Brabant. Mogen ze strakjes in de tweede helft van de competitie revanche gaan nemen. Ik ga u het enige doelpunt van de wedstrijd nog een keer tonen. En dan bedank ik mij bij u voor het kijken naar deze reportage. Mijn naam is Gio Bouwens voor Nederland Top Video Sport. Dank u wel en graag tot ziens. Dag. Ja, dat is wel.